Wij zijn vandaag bij de bijzondere auto's in Oostburg. Nou, mijn naam is Cor Hameling. Ik kom uit Axel en ik ben liefhebber van legervoertuigen. Deze auto die ik bezit, dat is een GMC, Amerikaanse legervoertuig, uit 1941. Het is helemaal gerestaureerd en dat doe ik dus ritjes mee. Het is 6-wiel aangedreven, technisch een beetje, ja. 6-wiel aangedreven, 6-cilinder motor zit erin. En er staat ook een meteor bovenop, op de cabine. Maar die schiet niet meer hoor. Dus zodoende. En dat is gewoon de hobby. En vandaag zijn we dus in Groede geweest voor een grote rondrit. En nu hier bij jullie in Oostburg. Dit waren de bijzondere auto's en trekkers. Tot ziens!